Right, fine. Well, thanks a lot. Nice doing business with you. But what if I was to go over to one of the smart chaps using the newfangled Indian numerals? Hi. Now, how much would you give me for that? Now, you see, this is the problem. You see, as a medieval punter, I've got no idea what he's writing. I mean, no wonder people were suspicious. I mean, if my bank started keeping my accounts in Chinese, I'd be suspicious. Oh, thanks. I've got no idea how you arrived at that. But thanks anyway. Dat wantrouwen leefde ook op het hoogste niveau. In 1299 verbood de stad Firenze zelfs de handelaars de nieuwe getallen te gebruiken. Ze moesten Romeinse getallen hanteren. Maar er was geen getal dat zo erg werd gewantrouwd als de partner van 1, 0. Eén schrijver noemde 0 een teken dat verwarring en moeilijkheden schept. Zero was called cipher, and it was regarded with such suspicion that word became our word for a secret code, a cipher. Maar de dagen van het oude systeem waren geteld. En de schuldige was die goede oude hebzucht van de mens. De traditionalisten met hun telraam en hun Romeinse getallen hadden nooit interest op leningen hoeven te berekenen. Want volgens de katholieke kerk was het aanrekenen van interest op leningen een zonde, woeker meer bepaald. Maar met de reformatie werden de protestantse kerken wat toegeeflijker tegenover de commercie. En de aloude christelijke bezwaren tegen het kapitalisme verdwenen stilaan. En wat zou in deze nieuwe omgeving van geld lenen en interest aanrekenen het bruikbaarste blijken? De Indiase getallen of het telraam? Laten we het gaan uitzoeken. On my right, one first-class mathematician. On my left, one first-class abacist. So, supposing I lend someone £10 at 0.5% interest a month, how much do they owe me at the end of the year? Okay? Ready? Steady? Go! Kimi is telraamgebruiker sinds haar 15e. Ze gebruikt een modern Soroban-model. Maar net als in de 16e eeuw rondt ze getallen af naar de dichtstbijzijnde cent. Hopelijk kan ze ook afronden met een overwinning. Marcus gebruikt pen en papier en hij kan rekenen tot niet minder dan 12 plaatsen na de komma. Hij woont in Noord-Londen met zijn vrouw en zijn 3 schattige kinderen. Groot is hij niet, maar hij is des te slimmer. Kimmy has got an answer. Kimmy, Yes. what's your answer? £10.60. £10.60. So compound interest after a year would be £10.60, and the abacus seems to have got there before the mathematician. Well, I don't want to put a damper on things, but I think that answer is actually wrong. I've got an answer of £10 and 61.6777664035 pence to be precise. I've actually picked up the subtlety of compound interest, which is it's a little bit each month, but it adds up. So I've got this extra 1.67p. Voor een middeleeuws zakenman zou dat het verschil maken tussen de kost winnen of van honger omkomen. Misschien kijkt deze telraamgebruiker daarom zo beteuterd. As capitalism gained respectability, calculating interest and compound interest became de rigueur for any self-respecting businessman. And for doing that, even with an abacus, the old Roman system was simply no match for the Indian numerals. En eindelijk, eeuwen nadat Fibonacci ze naar Europa had gebracht, wisten de Indiase cijfers de logge oude Romeinen te snel af te zijn. Ze waren snel en wendbaar. En met 1 en 0 aan de kop konden ze gewoon ook beter teamwork leveren. En op het laatste was er niet meer dan een duwtje nodig. De oude Romeinse getallen waren eindelijk bancarupta. Maar 1 en 0 koesterden nog grotere plannen voor de toekomst. En daar kwamen de andere getallen zelfs niet meer in voor. Maar intussen nam de complete troep Indiase getallen de westerse wereld over.
De Europese navigators vonden ze veel makkelijker om hun poolshoogte te berekenen en ze waagden zich op de grote oceanen. Zo belanden ze zelfs in Amerika. En de nieuwe getallen veroverden de banken. Maar er was nog plaats zat voor dat oude probleem, de menselijke fout. Columbus dacht dat hij in Japan was, terwijl hij in West-Indië zat, een halve wereld verderop. Hij had zich vergist en dat doen mensen nu eenmaal. Maar één man wou daar een eind aan maken. Het gebeurde rond 1600 en... ja zeg, het staat er al. Gottfried Wilhelm Leibniz was een van de grootste wiskundigen aller tijden. Hij nam zich voor om de mensheid te verlossen van de geestel van de menselijke fout. In trying to do this, Leibniz invented something that still affects us every day of our lives. What's more, it's an invention that was to give our old friend Juan the chance to rule the world. Leibniz was ervan overtuigd dat hij vergissingen kon uitbannen door een mechanische rekenmachine uit te vinden. En hij heeft er ook een gebouwd met alle getallen van 0 tot 9. Maar toen kreeg hij een nog beter idee. Eentje dat geïnspireerd was door zijn filosofie. Het is waar dat terwijl de lege holtes en de troosteloze wildernis bij de nul horen, de geest van God en zijn licht aan de almachtige één toekomen. In other words, to paraphrase Leibniz very loosely, the universe is a bit like a Swiss cheese, which some of us have suspected for years. The holes are just as important as the cheese itself. So to construct the world, you need both something, good old number one, and also lots of nothing, which is where zero comes in. Leibniz geloofde stellig dat 1 en 0 de enige getallen waren die je echt nodig had. Met die getallen, beweerde hij, kon hij elke wiskundige droom waarmaken. En bovendien menselijke fouten uitsluiten. Daarom kegelde hij de andere getallen weg en ontwierp hij een systeem met alleen enen en nullen. En dat heet het binaire systeem. Wait a minute. How could you possibly express all numbers just with a 1 and a 0? I think it's time I spoke to someone who knows what he's talking about. Marcus! I need to understand the binary system. Binary. Okay, let me give you a number in binary. Okay. Here is the number 9 written in binary. So this is just using ones and zeros Ones to and express zeros. any number. It's just zeros and ones. So that's 9 in binary. Well, it looks like 1001 to me. That's because you're obsessed with your 10 fingers and you like to keep track of things in tens. Obsessed? Well, this one keeps track of how many ones, the second column of how many tens there are, next how many hundreds, and one lot of 1,000s. But in binary, things work rather differently. In binary, what the columns keep track of is how many ones, how many twos, how many fours, and how many eights there are. Here we have an egg. We're only allowed to represent these numbers using zeros and ones. Yeah. Okay, so we're only allowed either to put an egg in or not have an egg. An egg in is 1. An egg represents 1. So let me show you what 9 is in binary. One lot of 8, so I have an egg in the fourth column. It's a 1. Yeah, that's one lot of 8 in the fourth column. And 9 is 8 plus 1, so I need a 1 in the ones column. So in binary, the number 9 is one lot of 8, no 4s, no 2s, and 1 1. Wonderbaarlijk. Maar hoe zit het met de andere getallen? Wel, als je goed bij de les bent gebleven, dan moet het duidelijk zijn dat je inderdaad elk getal kunt uitdrukken met ene en niet ene. En dat je dat niet noodzakelijk met eieren hoeft te doen. It's a
sort of mechanical system. It's very mechanical to add the ones and zeros, and that's why it's perfect for a machine. And a machine doesn't really care too much about how big the numbers get. It can keep track of very long numbers, whilst we're not very good at doing that. What it's interested in is a very efficient way of adding numbers. That's why machines love to put numbers into binary. En precies zo'n binaire machine had Leibniz ontworpen. Alleen gebruikte de zijne metalen balletjes die in gaten vielen, in plaats van eieren en eierdopjes. Voortaan zouden vergissingen verleden tijd zijn. Het digitale tijdperk stond op het punt om de wereld te veroveren. Of zo leek het toch. Helaas heeft hij die machine nooit gebouwd. 1 en 0 zouden nog 265 jaar moeten wachten voor ze in de schijnwerpers mochten treden. Meet Colossus, the world's first working binary computer. It's Leibniz's dream made real. But instead of dropping metal balls into slots, Colossus is electronic. In here, 1 and 0, something and nothing, have finally come into their element as electrical currents, on and off. Colossus is gebouwd in de Tweede Wereldoorlog en is geïnstalleerd in Bletchley Park, het Britse centrum voor het kraken van geheimcodes. Hij heeft 1200 buizen, kilometers bedrading en honderden mechanische onderdelen. Maar zoals bij alle huidige computers was het kloppende hart van deze machine 1 en 0. In hun elektronische binaire vorm voerden 1 en 0 miljoenen snelle berekeningen uit. Genoeg om de codes van de vijand te kraken voor de Duitsers zelfs maar hun potloden hadden gescherpt. Thanks to Colossus, the Allies knew what the German messengers said even before Hitler did. And it may be that this extraordinary contraption helped shorten the war by as much as 2 years. De technologie die hier in Bletchley is geboren, heeft onze wereld voorgoed veranderd. Weet u nog, al die redenen voor het begrijpen van getallen? Astrologische berekeningen, een precieze maat bepalen, bezit verdelen, dat kunnen computers ook. Percentages berekenen en wisselkoersen en samengestelde interesten, al dat gecijfer dat de grote geesten van de oudheid heeft beziggehouden en zelfs verbijsterd. Just leave it to the computers, and we can all simply be happy ignoramuses, not even knowing whether the answer's right or wrong. And that's got to be a good thing, isn't it? Terry? Where are you going, Terry? I say, you're not leaving me, are you, Terry? Terry! Terry! In the computer age, our whole world runs on a stream of ones and not ones. From our bank statements and medical records to the barcode every time I buy a tin of cat food. And the rest of the numbers can be consigned to the dustbin of history. 1 and 0 are all we need. The old performing duo have come out on top. Let's just hope we can control the little blighters.